Welkom bij Stoorzender. Dit is het programma waarvan jongeren zelf de inhoud bepalen. Montages en camerawerk gebeuren enkel door jou en je leeftijdsgenoten. TV Limburg is nu van ons en dat laten we zien op onze eigen gestoorde manier. Klaar voor gestoor? Here we go! Vandaag een scary stoorzender. Halloween is nog maar net gepasseerd, tijd dus voor een akelig feestje in 45. Gruwelen doen we met de kortfilm View Me. Warhola maakt spookachtige muziek met Mauro en Sharon doet aan Poolse volksdans. Horror. Stoorzender. Als ik tegen mijn vrienden zeg dat ik volksdans doe, dan krijgen zij er een heel verkeerd beeld over. Ze vinden het heel oudbollig, heel saai. Maar dat is het eigenlijk helemaal niet. Ik doe dat sinds mijn 12e ondertussen. Via mijn ouders ben ik eigenlijk in deze dansgroep binnengerold. Ze hebben elkaar hier leren kennen. En ja, zo ben ik. Het is eigenlijk een traditie al voor 46 jaar. Ja, de kleren die ik aan heb zijn van de dans Krakowiak. Ze zijn heel energiek. De kleren zijn ook uit Polen, handgemaakt. Dit giletje dan toch is handgemaakt. Maar deze dragen we zelf het vaakst als we ergens moeten optreden. Of omdat we die zelf ook heel mooi vinden. En ze zijn ook speciaal. Hetgeen wat ik altijd tegen de mensen zeg als ik over Visva, onze dansgroep, praat, is dat het altijd met een partner is. Het is altijd meisje-jongen. We zullen nooit eens een dans apart hebben. Af en toe zingen we daar wel eens in. Wordt er gezongen, Pools gezongen natuurlijk. Ook wordt er heel veel geschreeuwd. Ik ben er ondertussen ook mee opgegroeid. Dus voor mij is het vanzelfsprekend dat dit mijn hobby is. En het fijne is, ik kom hier iedere week opnieuw met mijn vrienden en ik dans met iedereen. Dus mannen ik dans zelfs met mijn papa als partner, maar ik dans ook met mijn leeftijdsgenoten. En dat maakt het fijn. De sfeer is heel speciaal in deze dansgroep. Ik ben heel erg trots op deze hobby. Want de Poolse traditie wil ik heel graag verder zetten. Ik ben ook blij dat ik de kans krijg om het verder te zetten. Mijn ouders, hun ouders hebben allemaal in dezelfde dansgroep gedanst. Ik hoop later ook aan mijn kinderen deze traditie te kunnen verder zetten, zodat zij dit ook doen. Zodat ik toch met eer kan terugkijken van amai, ziet zij houden de traditie nog in ere. How to afval sorteren. Laten we voor eens en voor altijd duidelijkheid scheppen. Oké. Plastic drankflessen, shampooflessen, spuitbussen, wasmiddelflacons, dekseltjes, aluminiumbakjes, blikjes en brikjes, PMD. Kleurloze en gekleurde glazen flessen en potjes, ieder in hun glasbol. Proper papier en karton in een doos. Al de rest? Restafval. Easy breezy. Doe navraag bij uw afvalintercommunale of uw gemeente om te weten wat het beste lokale scenario voor dit afval is. Viewme gaat over een klein jongetje dat met een Viewmaster aan het spelen is op zijn kamer. En op een bepaald moment vindt hij een kaartje met Viewme op staan. Als hij daardoor kijkt, dan gebeuren er enge dingen. Ik heb de film samengemaakt met een kameraad van mij, Steve Pottelbergs. En we wilden de film eigenlijk maken voor mee te doen aan een kortfilmwedstrijd in Brussel. Het idee is eigenlijk ontstaan omdat we iets zochten wat gemakkelijk in 1 minuut kon verteld worden. En we hebben gekozen voor eigenlijk een griezelverhaal, een horror kortfilm. Voornamelijk omdat Steve en ik daar allebei in geïnteresseerd zijn. We hebben 2 dagen gewerkt aan het scenario, 2 dagen gefilmd ook.
En 3 dagen gemonteerd. We hebben meer gemonteerd dan dat we gefilmd hebben, omdat eigenlijk de film voornamelijk special effects zijn. Een van de uitdagingen bij het maken van de film was eigenlijk Michiel, omdat Michiel is geen professionele acteur. Hij is eigenlijk ook nog heel jong, maar hij heeft het alleszins heel goed gedaan. Op de kortfilmwedstrijd in Brussel hebben we 6e plaats behaald. Nu, we zijn er zeker blij mee en we gaan ook proberen om verder te gaan met de film, om in andere wedstrijden mee te doen. En ook natuurlijk nieuwe films te maken. Voor ons is het superleuk natuurlijk. Mauro is iemand waar we natuurlijk allemaal een beetje naar opkijken. Hij heeft een beetje zo 20 jaar geleden gestaan waar wij nu staan. En het is natuurlijk wel leuk om dan op deze moment eens samen te spelen. Fijn, ik vond dat heel fijn. Ja, ik vind een goede band. Ik voelde mij op mijn gemak. Ja, dat is een nummer dat we merken tijdens live shows, dat vaak wel heel goed werkt. En ja, ik had goesting om dat nummer te spelen. En we dachten dat dat wel ging werken ook. We wisten niet goed wat de invulling van Mauro ging zijn, maar we wisten wel met dat nummer dat er iets te doen mee ging zijn. En het is een solo geworden. Ja. Coming
In Stoorzender brengen we ook nieuws. Deze studenten zijn nog volop in opleiding, maar speciaal voor ons geven ze nu al hun eigen kijk op de actualiteit. Woensdagavond kwam de Limburgse jeugdsector samen in Musicodroom om te bekijken wat de Vlaamse besparingen voor Limburg en vooral voor de Limburgse jeugd betekenen. Vanavond zijn we samengekomen met alle jongeren hier in Limburg om stil te staan bij wat er nu eigenlijk allemaal aan de gang is op vlak van het provinciaal jeugdbeleid. Dus onze deputé van jeugd heeft verteld dat we weten dat vanaf 2016 we dus geen middelen meer zullen krijgen om een provinciaal jeugdbeleid uit te voeren. Maar vanaf 2015, dus eigenlijk over een paar maanden al, moet er al 6,4 miljoen bespaard worden. Dus er zal geen provinciefonds meer zijn. Maar hij heeft gezegd dat van die 6,4 miljoen er niks gesnoept zal worden bij jeugd en dat hij er alles aan gaat doen om dat te vrijwaren. Veel jongeren konden de voorbije jaren dankzij het provinciaal jeugdbeleid boeiende projecten uitbouwen. Als de inhoudelijke ondersteuning en de subsidies wegvallen, betekent dat voor veel Limburgse initiatieven slecht nieuws. Ja, Vlamelijk is een metal- en hardcore festival in As. Ja, we worden door de provincie en de gemeente heel veel gesteund. De gemeente zal wel behouden dan, maar provinciaal vlak, die subsidies als die wegvallen en de uitleendienst, dan zou het kunnen betekenen dat Vlamelijk gewoon stopt. De vrijwilligersverzekering is voor ons heel belangrijk. Als er iets gebeurt, dat die mensen dat in orde is. Dus dat is heel belangrijk voor ons. Ook de provinciale uitleendienst, waarvoor wij toch regelmatig dingen uitlenen die voor anders te veel geld zouden kosten. Op zich veel gevolgen. We zijn sinds 2 of 3 jaar denk ik echt wel nauw aan het samenwerken met de provinciale jeugddienst. Wij hebben ongeveer, ik denk een derde van ons budget komt van de provincie. We hebben zo een jaar subsidie, zoals dat heet, om ons groepen te betalen. Dus we betalen bijna alle groepen die bij ons komen een goede prijs, dankzij die subsidies. Ons kunstenexpo bestaat grotendeels uit het geld dat wij van de provincie krijgen. Daardoor kunnen we hem gratis houden. Zo'n dingen. Dus heel concreet gaan wij heel veel kansen kwijtspelen, denk ik. Maar de Limburgse jeugd blijft niet bij de pakken zitten. Ze voerden al enkele keren actie de voorbije jaren en ook nu tonen ze zich strijdvaardig. Onze actie is dat wij dus naar buiten komen onder de slogan Limburgse jeugd gedumpt. We hebben daar ook een cartoon rond en een duidelijk logo. We hebben een Facebookpagina voor gemaakt, dus die kan iedereen liken, Limburgse jeugd gedumpt. En ook een websitepagina, dus www.provinciaaljeugdbeleid.be. En daarin kan iedereen dus alle informatie terugvinden, omdat dat het eerste is wat we nu willen doen. De jeugd informeren en de boodschap verspreiden.